Mijn naam is Jeroen van den Berg. Ik ben adviseur gespecialiseerd in warehouse management en schrijver van het boek Highly Competitive Warehouse Management. In het boek leg ik uit hoe je stap voor stap een magazijn kan verbeteren tot aan best-in-class niveau. Maar ja, voordat we het over magazijnen gaan hebben, wil ik eerst beginnen met een voorbeeldje over hoe je processen verbetert. Dat wil ik doen aan de hand van een huistuin- en keukenvoorbeeldje, namelijk het wassen en sorteren van sokken. Vuile kleren gooi je in de wasmand. Als de wasmand vol is, breng je die naar de wasmachine, wassen, drogen. En uiteindelijk moet je de kleren sorteren en vouwen en weer netjes in de kast leggen. Als we dan puur kijken naar die sokken, dan heb je daar zo'n hele berg aan sokken liggen. En dan moet je daar tussen de juiste paren weten te vinden, een bolletje van vouwen en dat weer in de kast leggen. Ten eerste vallen er twee bottlenecks op. Nou, de eerste had ik eigenlijk al genoemd. Hè, dat is die stapel waar we dus heel omslachtig al die sokken bij elkaar moeten zien te vinden. De tweede is het kwijtraken van sokken. Hè, dus als ik een paar sokken heb en ik ben er eentje kwijt, ja, dan heb ik nog maar één sok over. Daar kan ik vervolgens niks mee. Nu wil ik jullie vragen denk nou eens na over dit proces en hoe je dat zou kunnen verbeteren. En dan met name even focussen op die twee bottlenecks. Dus dat kwijtraken van die sokken en dat sorteren. Ik geef jullie 1 minuut om er even over na te denken. Veel succes! Oké, we gaan weer verder. Dus je hebt nu een aantal verbeteringen gevonden in dit proces. En wat ik sowieso leuk vind om te zien, is dat het is eigenlijk een proces wat je al jaar in, jaar uit uitvoert. En als je er even een minuutje voor gaat zitten, kom je zo al op een aantal verbeteringen. Dus dat is eigenlijk al de eerste les. De tweede les is om eens te kijken naar, wat voor soort oplossing heb je nou eigenlijk gevonden? Eigenlijk zijn daar 4 categorieën. En die 4 categorieën wil ik met jullie eens doorspreken. Dan beginnen we bij de eerste categorie. En die eerste categorie heb ik genoemd stug volhouden. Eigenlijk blijf je hetzelfde doen, maar bijvoorbeeld door training, door coaching, door managementaandacht, door specialisatie, zie je dat je er beter in wordt. Dus misschien heb je wel een gezinslid die heel secuur kan werken, die dat heel leuk vindt om die sokken bij elkaar te zoeken. Nou, die kan zich helemaal specialiseren en daarop losgaan. En op die manier zie je dat prestaties verbeteren. Dus dat is de eerste categorie, stug volhouden. Ga ik naar de tweede categorie. En de tweede categorie is het proces aanpassen. En wat je bijvoorbeeld zou kunnen doen is als je die sokken in de wasmand gooit, dat je ze even een klein beetje zo in elkaar vouwt, waardoor ze wat beter bij elkaar blijven. Dat scheelt natuurlijk bij het sorteren en bij het kwijtraken. Of heel rigoureus, wat je ook zou kunnen doen, is zeggen, nee, ik ga niet al die kleren tegelijk wassen. Nee, ik doe 2 sokken in de wasmachine en die was ik. Dan kunnen ze ook niet kwijtraken, hoef ik ze ook niet meer te sorteren. Dat is eigenlijk het principe van lean, de one-piece flow, kleine productieaantallen. Het proces aanpassen, dat levert vaak al meer op dan dat stug volhouden. Dus belangrijk om gewoon kritisch naar je processen te kijken. Gaan we naar categorie 3. Nou, categorie 3 is een hulpmiddel gebruiken. En een heel makkelijk hulpmiddel zou kunnen zijn bijvoorbeeld een knijpertje. Dus ik heb van die kleine knijpertjes, ik doe die sokken in de was, maar ik doe ze even met een knijpertje bij elkaar, waardoor ze netjes bij elkaar blijven. Maar wat ook zou kunnen is dat ik groot uitpak en een volautomatische sokken sorteerinstallatie met RFID-chips ontwikkel. Alles is mogelijk. Maar als je kijkt naar het gebruik van een hulpmiddel, dan zie je dat je daar eigenlijk al een hele grote sprong mee kan maken in je prestaties.
In vergelijking bijvoorbeeld met processen verbeteren en stug volhouden. En dat heeft de mens ook heel veel gebracht. Dus als je eigenlijk evolutionair terug gaat kijken, dan is er ooit een voorouder geweest die op zijn achterbenen is gaan staan en daardoor zijn handen vrij had en die kon daar dus bijvoorbeeld een knots mee vasthouden. Nou, dat heeft ons een enorme voorsprong gegeven ten opzichte van eigenlijk alle andere diersoorten. En dat zie je ook in de geschiedenis. We hebben het bronzen tijd, de stenen tijdperk gehad, de ijzertijd, de industriële revolutie. Nu zitten we in een informatietijdperk. Eigenlijk onze ontwikkeling ging eigenlijk 1 op 1 met de hulpmiddelen die we gebruiken. Dus kunnen we heel veel mee winnen. Nou, dat is de derde categorie, een hulpmiddelgebruik. Wil ik naar de vierde en laatste categorie. En dat is het probleem herdefiniëren. Ik zal eerst even een voorbeeldje geven. Bijvoorbeeld, ik draag geen sokken meer. Dan heb ik ook het hele probleem niet meer. Of ik neem wegwerpsokken. Wat ik persoonlijk heb gedaan is, ik heb op een gegeven moment al mijn sokken weggegooid en ik heb 30 paar zwarte sokken gekocht. Dus ja, voor het sorteren is het nu heel eenvoudig. Alle sokken zijn toch hetzelfde, dus ik gooi ze in 1 keer in de kast. Ik hoef geen bolletjes meer te vouwen, ik pak gewoon 2 willekeurige sokken en die trek ik aan. Bij dat probleem herdefiniëren moet je eigenlijk 2 rollen onderscheiden. Dus we hebben aan de ene kant de opdrachtgever of de klant en we hebben aan de andere kant de dienstverlener of de uitvoerder. Bij het probleem herdefiniëren moet de opdrachtgever bepaalde concessies doen, waarvoor het voor de uitvoerder makkelijker wordt. Dus in dit geval was ik de opdrachtgever en ik zei, prima, ik neem alleen maar zwarte sokken. Als ik nou heel modebewust was geweest, dan was dat voor mij een groot probleem. Ben ik niet. Dus voor mij was dat prima. Ik hoef niet per se naar een feestje met knalgele sokken. En dus bij het probleem herdefiniëren kunnen we vaak hele grote verbeteringen halen. Dus samenvattend, hoe verbeteren we nou een proces? Nou, we hebben 4 categorieën van oplossingen. Het is stug volhouden, je proces aanpassen, hulpmiddelen gebruiken en heel kritisch kijken of je je probleem kan herdefiniëren.